Siegfried Piet Wortel was een man die een enorm crimineel imperium opbouwde. Hij smokkelde enorme hoeveelheden cocaïne van Zuid-Amerika naar Europa, Azië en Afrika. Jarenlang was hij een van de machtigste figuren in de drugswereld. Hij leefde een luxueus leven, omringd door rijkdom. Maar zijn verhaal is er ook een van verraad, geweld en mysterie. Hoe kwam hij aan zoveel macht en hoe viel het allemaal in duigen? Piet Wortel werd geboren in 1969 in Alphen aan de Rijn, een rustig stadje in Nederland. Er is niet veel bekend over zijn vroege leven, maar tegen de tijd dat hij volwassen was, runde hij een van de grootste drugssmokkeloperaties ter wereld. Hij was extreem voorzichtig om de politie te ontwijken en jarenlang was zijn naam zo goed als onbekend. Zijn netwerk verplaatste cocaïne van Zuid-Amerika naar grote havens zoals Rotterdam, Hongkong en Kaapverdië. Hij verdiende miljoenen euro's met deze operaties en wist zijn activiteiten altijd verborgen te houden. Maar in 2012 begon het mis te gaan met Piet. De politie in Nederland onderschepte in de haven van Rotterdam een lading van 1100 kilo cocaïne, verstopt in whiskykratten. De politie hield Piet al een tijdje in de gaten en startte een onderzoek onder de naam Operatie Tidore. Ze volgden zijn bewegingen nauwgezet en toen ze de lading ontdekten, handelden ze snel. Piet werd gearresteerd in Barcelona, waar hij vanuit een VIP skybox genoot van een Champions League voetbalwedstrijd. Om meer bewijs tegen hem te verzamelen, luisterde de politie zelfs zijn vliegtuigstoel af, in de hoop hem te betrappen, terwijl hij over zijn misdaden sprak. In 2014 werd Piet veroordeeld tot 7 jaar gevangenisstraf voor drugssmokkel. Hij bleef echter niet lang in de gevangenis. In 2016 kreeg hij voorwaardelijke vrijlating en een enkelband. Maar in plaats van zijn straf uit te zitten, ontsnapte hij naar Suriname, een land in Zuid-Amerika waar de Nederlandse autoriteiten hem niet makkelijk konden bereiken. In Suriname bleef Piet een uitbundig leven leiden, beschermd door machtige connecties. Naar verluidt runde hij van daaruit nog steeds zijn drugsimperium, waaruit bleek dat zijn invloed niet was afgenomen. In 2019 kreeg Piet te maken met een nieuw probleem. Een lading van 400 kilo cocaïne werd vermist en de mensen die Piet vertrouwden om de lading af te handelen, beweerden dat de drugs in beslag waren genomen door de autoriteiten. Er gingen echter geruchten dat deze mannen de lading voor zichzelf hadden gestolen. Deze mannen, Roy Hari, Romeo Donk, Kelvin Maynard en Gensiel Veller, bleken plotseling veel geld te hebben, wat Piet achterdochtig maakte. In de criminele wereld leidt verraad vaak tot geweld, en deze situatie was niet anders. Piet beloofde naar verluidt dat iedereen die profiteerde van de vermiste zending, al was het maar 1 euro, de prijs zou betalen. Wat volgde was een reeks schokkende en gewelddadige gebeurtenissen. De eerste persoon die met de gevolgen werd geconfronteerd was Gensiel Veller. Op 3 augustus 2019 werd hij in Almere 3 keer beschoten, maar hij overleefde het. Uit angst voor zijn leven vluchtte hij naar Curaçao, een Caribisch eiland, in de hoop aan het gevaar te ontsnappen. Piets invloed reikte echter ver. Op 2 september 2019 overvielen 2 schutters Vellers auto voor een delicatessenzaak op Curaçao en doodden hem. Terug in Suriname verdwenen ook 2 andere mannen die te maken hadden met de vermiste lading, Roy Hari en Romeo Donk. Hari's uitgebrande auto werd gevonden in een afgelegen gebied, maar er was geen teken van hem of Donk. Hun families gaven hen als vermist op, maar hun verblijfplaats blijft een mysterie. Door de dichte jungle van Suriname kunnen mensen gemakkelijk verdwijnen en velen geloven dat ze het zwijgen is opgelegd om de waarheid over de vermiste lading verborgen te houden. Kelvin Maynard, een voormalig profvoetballer, was het volgende slachtoffer. Op 18 september 2019 schoten 2 mannen op een motor hem neer, terwijl hij voor een stoplicht in Amsterdam stond te wachten. Ondanks zijn zware verwondingen probeerde Maynard weg te rijden, maar hij botste tegen een brandweerkazerne. Hij stierf voordat er hulp kon komen. Binnen een paar maanden waren 4 mannen die met de vermiste lading te maken hadden dood of vermist. Hierdoor vroegen velen zich af of Piet het geweld had beraamd of dat er iemand anders achter zat. Zelfs terwijl deze gewelddadige gebeurtenissen plaatsvonden, ging Piet door met zijn imperium. In april 2020 namen de Belgische autoriteiten 400 kilo cocaïne in beslag in de haven van Antwerpen. De cocaïne,
verborgen tussen bevroren vis, was op straat meer dan 200 miljoen euro waard. 9 mannen werden gearresteerd in verband met de zending en veel van hen waren verbonden met het netwerk van Piet. Dit was een van de grootste drugsvangsten in de Europese geschiedenis, wat laat zien hoe grootschalig Piets operaties waren. Piets invloed was niet beperkt tot de onderwereld. Zijn rijk strekte zich uit tot onverwachte plaatsen, waaronder de professionele sport. De Nederlandse voetballer Quincy Promes, een voormalig speler van Ajax, werd ervan beschuldigd betrokken te zijn geweest bij een cocaïnesmokkeloperatie die in verband stond met Piet. Aanklagers zeiden dat Promes en een handlanger, Marilio V., in januari 2020 1300 kilo cocaïne via Antwerpen in Nederland hadden geïmporteerd. De cocaïne was verborgen in een lading zout en gemerkt met een zwart tijgerlogo. Promes regelde naar verluidt lopers om de cocaïne op te halen en ontmoette zijn partner in een shisha-lounge in Antwerpen. Toen de Belgische politie een deel van de lading onderschepte, stuurde Promes een sms met de tekst: "Shit man, dus de andere helft is veilig. Risico van het vak." Aanklagers beweerden ook dat Promes aan Piet een boete van 250.000 euro moest betalen als compensatie voor een zending van 400 kilogram cocaïne die was gestolen door een rivaliserende bende. Deze betaling toonde aan hoeveel controle Piet had over zijn netwerk en zelfs invloed had op hooggeplaatste figuren als Promes. Promes verhuisde later naar Spartak Moskou in 2020 en verscheen niet voor de rechtbank om deze aanklachten te horen. Naast de beschuldigingen van smokkel werd Promes in een aparte zaak aangeklaagd voor het neersteken van zijn neef op een familiefeest in 2020. De aanklagers hebben een gevangenisstraf van 2 jaar geëist voor zware mishandeling. Deze zaken lieten zien hoe diep de operaties van Piet waren geïnfiltreerd in verschillende delen van de samenleving. Aan Piets vermogen om aan arrestatie te ontkomen kwam een einde in maart 2022. Na een tip ontdekten de Nederlandse autoriteiten dat Piet met een vals paspoort van Suriname naar Aruba reisde. Toen hij op Koningin Beatrix International Airport aankwam, arresteerde de politie hem onmiddellijk. Piet werd uitgeleverd aan Nederland, waar hij werd beschuldigd van het witwassen van geld en betrokkenheid bij de moorden op mensen die verband hielden met de vermiste lading. In de rechtszaal ontkende Piet alle aanklachten tegen hem. Hij noemde de beschuldigingen onzin en beweerde dat hij oneerlijk werd aangepakt. Een officieel rapport van de Nationale Recherche onthulde echter details die een heel ander beeld schetsten van de activiteiten van Piet. Het rapport beschreef een incident met een vliegtuig dat 400 kilo cocaïne vervoerde, en dat was neergestort bij de Tibiti-rivier in Suriname. Volgens het rapport riep Piet de hulp in van machtige figuren in Suriname, waaronder de voormalige militaire leider Desi Bouterse en zijn zoon Dino. Piet zei naar verluidt: "Dino ging dat ding halen, geen probleem. Als Dino daar aankomt, verbrandt Dino het vliegtuig en is het verhaal voorbij." Het rapport suggereerde ook dat Piet de helft van de cocaïne aan Bouterse gaf als onderdeel van hun overeenkomst. Dit enge verslag liet zien hoe nauw Piet betrokken was bij elk aspect van zijn operaties en hoe hij machtige bondgenoten gebruikte om de controle te behouden. In Suriname leefde Piet een luxe en bevoorrecht leven. Naar verluidt had hij connecties met hooggeplaatste ambtenaren, waaronder de vicepresident van het land. Er waren ook geruchten dat er goudstaven verborgen waren in zijn villa, maar de politie vond niets. Velen geloven dat Piet al voor de huiszoekingen was getipt, wat nog eens bewijst hoe diep zijn connecties waren. De dichte jungles van Suriname vormden een perfecte achtergrond voor de operaties van Piet. Met 85% van het land bedekt met dichte bossen, was het makkelijk om drugs, geld en zelfs mensen te verbergen. De verdwijningen van Roy Harry en Romeo Donk blijven onopgelost en maken het rijk van Piet nog mysterieuzer. Sinds 2023 zit Piet Wortel nog steeds vast in Nederland. Aanklagers werken hard aan het verzamelen van genoeg bewijs om hem in de gevangenis te houden, maar Piets advocaten blijven vechten voor zijn vrijlating. Ondertussen zijn de gevolgen van zijn imperium nog steeds voelbaar. Van de levens die verloren gingen in de nasleep van de vermiste lading tot de geruchtmakende zaken met mensen als Quincy Promes.
Het verhaal van Piet Wortel is een beangstigend voorbeeld van hoe macht en hebzucht corrupt kunnen zijn. Hij bouwde een imperium op dat zich over continenten uitstrekte. Maar daar hing een hoge prijskaart aan. Zijn leven was gevuld met verraad, geweld en onvoorstelbare rijkdom. Maar nu zit hij in een gevangeniscel, in afwachting van zijn lot. Was het allemaal waard? Of was dit het onvermijdelijke einde voor een man die geloofde dat hij onaantastbaar was? Wat vind jij van het verhaal van Piet Wortel? Was hij een crimineel meesterbrein die met ijzeren vuist regeerde? Of was hij gewoon een andere speler in een gevaarlijk spel?